Hoe begin je met wielrennen? Wat voor fiets heb je nodig? Welke kleding is verplicht? En vanaf welke leeftijd mag je beginnen met wedstrijden rijden? Als je wil beginnen met wielrennen zijn er nogal wat keuzes en beslissingen die je moet nemen. In deze video ga ik uitleggen wat je moet weten als je wil beginnen met wielrennen. Ik ga het hebben over fiets en materiaal, leeftijdscategorieën, lidmaatschappen en licenties, wedstrijden en trainen. Om te gaan wielrennen heb je natuurlijk een racefiets nodig. Die heb je in allerlei soorten en maten. En als je wil beginnen met wielrennen heb je echt geen glimmend nieuwe racefiets nodig. Toen ik vroeger jong was, toen had ik zeker niet heel goed materiaal en daar had ik ook geen geld voor, want ik moest het voornamelijk zelf aanschaffen. Dus ja, ik had gewoon niet de mogelijkheid om het beste materiaal te hebben en dat heb je ook echt helemaal niet nodig op die leeftijd. En vind je wielrennen leuk? Dan kan je een splinternieuwe of een tweedehands fiets kopen. En tegenwoordig kan je ook een fiets huren of zelfs een nieuwe racefiets leasen. Belangrijke zaken om op te letten bij de aanschaf van de fiets zijn natuurlijk de maat. Let op dat je de juiste framemaat neemt die past bij jouw lengte. Bij een wielerclub of fietsenzaak kunnen ze je maat opnemen en een daarbij passend frame adviseren. Bij je nieuwe racefiets zijn natuurlijk alle onderdelen nieuw, maar besluit je een tweedehands racefiets te kopen, dan zijn de onderdelen vaak wat gesleten. Moet je de snel draaiende onderdelen zoals de fietsketting en de cassette meteen vervangen, ja, dan wordt je racefiets wel alsnog ietsje duurder. Dan de afwerking. Racefietsen heb je in allerlei soorten en types en fietsframes worden tegenwoordig veel gemaakt van carbon, maar je hebt ook staal en titanium. En ook de groepset, dat is de verzamelnaam voor bijvoorbeeld de remmen, de cassette, de ketting, die zijn er van verschillende merken. Hierbij geldt vaak hoe lichter in gewicht, hoe hoger de prijs. Een zeer degelijke tweedehands racefiets voor jeugdwielrenners heb je al tussen de 200 en de 700 euro. En wat goed is om te weten is dat die fietsen hun waarde bijna geheel vasthouden. Wel zo handig als je kind snel groeit. Dan kleding. De eerste keer dat ik een clubtraining ging meedoen, ik sloot me in de winter aan. Dat was echt tegen het vriespunt aan. Maar ik had natuurlijk alleen een kort broekje en een shirt en ik had wel volgens mij armstukken of zo. Maar ja, goed, dat is veel te weinig om natuurlijk met vriestemperaturen op de weg te gaan fietsen. De trainer van die club die schrok zich kapot en die zei ja, zo kun je niet mee. Word je lid van een vereniging, dan kan je vaak voor weinig geld goede kwaliteit kleding van de vereniging kopen. De belangrijkste onderdelen van fietskleding zijn een fietsbroek met een zeem erin, waardoor je minder snel last van zadelpijn krijgt. Een zweetshirt wat het zweet van je lichaam afvoert, waardoor je niet koud wordt van je eigen zweet. Dit houdt je in de zomer koel en in de winter warm. Een goed sluitend fietsshirt wat niet wappert in de wind. Eventueel fietshandschoenen voor extra grip. En, heel belangrijk, een nieuwe en goed passende valhelm die je bij valpartijen beschermt tegen hoofdletsel. En als laatste schoenen. Als je net begint kan je gewoon sportschoenen aantrekken, maar ben je wat meer gevorderd dan kan je overstappen op klikpedalen. Hiervoor heb je speciale fietsschoenen nodig die iedere fietsenzaak of grotere sportwinkel wel verkoopt. Je hebt je fiets, je hebt je kleding en je hebt zin om wedstrijden te rijden. Jeugdwedstrijden worden in verschillende categorieën gereden. Je mag ermee beginnen in het jaar dat je 8 wordt. Dit zijn de categorieën. Meisjes mogen altijd in de categorie rijden met jongens die een jaar jonger zijn. Ook de wedstrijdafstand en het maximum aantal deelnemers verschilt per categorie. Hoe hoger de categorie, hoe langer de wedstrijd is en hoe meer deelnemers aan de start mogen staan. Oké, nog even terug naar de jeugdcategorieën. Die zijn tot 15 jaar. Daarna volgen de nieuwelingen, de junioren, de belofte en uiteindelijk de elite. Om wedstrijden te rijden moet je ook lid zijn van de KNWU. Dat basislidmaatschap wordt aangevraagd door je club. Je betaalt dus contributie aan de club om te kunnen deelnemen aan clubactiviteiten en interclubwedstrijden. Basislidmaatschap aan de KNWU. En wil je ook deelnemen aan nationale wedstrijden, dan moet je ook een wedstrijdlicentie aanvragen en een transponder huren of kopen waarmee de uitslag wordt vastgesteld. In jeugdwedstrijden zijn tijdritfietsen overigens verboden. Het moet dus gebeuren op een traditionele fiets. En er zijn regels voor het verzet. Dat is de afstand die je fiets aflegt als de trapas precies 1 keer ronddraait. De KNWU heeft bepaald dat kinderen niet te zwaar mogen trappen om de knieën niet te zwaar te belasten en om iedereen gelijke kansen te geven in dezelfde categorie. Je hebt dus het voorblad aan de voorkant en de tandwieltjes aan de achterkant. Het voorblad mag niet te groot zijn en het aantal tandjes aan de achterkant niet te klein.
Dit is het maximale toegestane verzet per categorie op de weg. Voor andere disciplines, zoals het veldrijden en het mountainbiken, gelden weer andere regels. Om zeker te zijn van het juiste verzet, kun je het opmeten en uitrekenen. Opmeten doe je door de wielomtrek nauwkeurig te bepalen. Zet een streepje op de grond, plaats daar het wiel met het ventiel op die streep, rol het wiel vooruit totdat het een volledige ronde heeft gemaakt, zet daar een streepje en meet vervolgens de afstand tussen beide streepjes. Dat is de wielomtrek. Het maximale verzet kun je vervolgens berekenen met deze formule. Neem de omtrek van het achterwiel met opgepompte band, vermenigvuldig dit met het aantal tanden van het grootste voortandwiel en deel de uitkomst door het aantal tanden van het kleinste achterwiel. Op internet zijn allerlei tabellen te vinden die een bepaalde wielmaat koppelen aan een bepaald verzet, maar die zijn niet allemaal nauwkeurig omdat ook de buitenband meetelt. En ja, de dikte van de buitenband hangt af van hoe hard je hem oppompt, maar verschilt ook van merk tot merk. De wielersport bestaat uit verschillende disciplines. In deze video gaat het voornamelijk over wegwielrennen, maar je hebt bijvoorbeeld ook mountainbike, BMX en bijvoorbeeld veldrijden. Iedere discipline heeft zijn eigen seizoen. Wegwielrennen van februari tot september. Mountainbike-wedstrijden zijn in de zomermaanden, maar het is ook een ideale training voor wegwielrenners in de winter. BMX doe je ook in de zomer en veldrijden is een echte typische wintersport. Trainen en wedstrijden rijden met de veldritfiets doe je vanaf begin september tot eind maart. Bij wielerverenigingen kan je heel het jaar trainen. Meestal wordt er 1 à 2 keer per week in groepsverband getraind en steeds meer verenigingen beschikken over een veilige wieleromgeving waar geen ander verkeer is. Denk jij nu, nou, dat wielrennen, dat lijkt me wel wat? Kijk dan even op de website van Limburg Cycling voor een overzicht van alle Limburgse verenigingen en ook waar je terecht kan voor een leenfiets. Of kijk op de website van de KNWU voor een overzicht van alle verenigingen in Nederland.